vragen. Para suster, kita mulai pertemuan kita dengan berdoa ya. Mari kita siapkan hati kita untuk berdoa. Itu di mana sih? Laat ons bidden. In the name van de Vader and the Son and the Heilige Geest. Amen. Heer onze God, is dankbaarheid in ons hart voor het vele goede dat wij mogen doen. We ervaren daarin uw zegen en kracht. Wij willen u in deze bijeenkomst danken en tegelijk willen wij u vragen om steun en sterkte. Blijf ons vervullen met eerbied en liefde voor onze medemensen, voor het leven dat in zoveel vormen aan ons is toevertrouwd. Schenk ons ook in de toekomst de geest en de inspiratie van Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer, die leeft in de eeuwen der eeuwen. Amen. Laat ons, wees gegroet Maria, samen bidden. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Beste zuster, ons huidige programma is informeel. Het doel van deze bijeenkomst is dat we elkaar kunnen ontmoeten, verhalen kunnen vertellen, groeten en het verlangen los kunnen laten. Hopelijk kunnen we met deze ontmoeting elkaar versterken. Jadi para suster, acara kita saat ini adalah informal. Jadi kita santai. Tujuan dari pertemuan ini adalah supaya kita bisa saling bertemu, bercerita, menyapa, dan melepas rindu. Semoga dengan pertemuan ini kita dapat saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Beste zuster, in onder de bogen, nu wil ik u laten zien een PowerPoint over het aantal van de zuster in Santa Ana en de activiteiten van de zuster hier. Zuster bisa nggak PowerPoint-nya? Zuster Francine nog bezig met openen de PowerPoint. Udah. Kunnen jullie zien de PowerPoint, zuster? Ja. Oké. Welkom in Santa Ana, Komunitas Yogyakarta. Lanjutnya, zuster. Oke. PowerPoint lanjutnya. Het aantal van de zuster in Santa Ana nu is 68 zuster. We kunnen dat zien in de grafiek. Er zijn 6 zuster die meer dan 90 jaar. 28 zusters die meer dan 80 jaar.
21 zusters die meer dan 70 jaar. 9 zuster die meer dan 60 jaar. En 2 zuster die meer dan 50 jaar. 1 zuster die meer dan 40 jaar. En 1 zuster die nog 30 jaar. Gisteren was zij jarig. Dit is de foto van zuster in Santa Ana. Suster Lutgari, that is the youngest sister here. And the last photo is Suster Birgita. She is the new overste in Santa Ana, maar she is nu nog niet hier. She is nog in Kalasan Communiteit. Van 68 zusters, nog er zijn 15 zusters die nog actief nog steeds onafhankelijk en de rest die helpt nog de zijn. Dus nog 5 zusters die meer dan 70 jaar nog actief, 7 zusters die meer dan 60 jaar nog actief. Yang 50 berapa itu? Nggak kelihatan. Yang di atas 50 itu berapa orang? Oke, lanjut aja. Zuster, we kunnen dat zien, de dagelijkse activiteiten van de zuster in Santa Ana. Om 5 uur, we hebben morgengebed. 5:30 hebben we heilige mis en daarna het ontbijt. Om 8 uur hebben we gymnastiek. Om 9 uur koffie drinken. 11:30 tot 12 uur hebben we lunch. Om 4 uur 's middag hebben we koffie drinken. En 5:30 hebben we diner voor de zuster die helpt nodig zijn. 6 uur 's middag avondgebed. En 6:30 hebben we diner, daarna naar de tv kijken of slapen. Dit is de foto van de zuster bij de heilige mis. Boven de zuster die... Halo. Yang gambar tadi. Yang gambar. Dit is de foto zuster met alle activiteiten, met gymnastiek, lunch en ook samen spelen voor de recreatie s'avonds. Wekelijkse routine activiteiten zijn elke dinsdag om 5 tot met 6 uur 's middag hebben we een kleine groep bijeenkomst. Elke donderdag om 5:30 tot 6:30 adorasi. Elke vrijdag om 8 uur tot 9 uur ochtend hebben we speciaal programma samen kijken. Bijvoorbeeld, we kijken naar de pelgrimage, de film Avor Natuur enzovoort. Elke zaterdag om 9 tot 10 uur hebben we de gezondheidslezingen. Dit is de foto van zuster met alle activiteiten. Bij de kleine groep bijeenkomst, adorasi in de kapel, en speciaal programma samen kijken in de refter, ook de gezondheidslezingen.
We hebben ook speciale feesten. Er zijn nog een paar speciale feesten met verschillende activiteiten en wedstrijden. Bijvoorbeeld in augustus vierden we de Onafhankelijkheidsdag van Indonesia. Dit is de foto van een paar activiteiten van de zuster. Bij de Sans Lucia Dag, Kerstmis, bij de Vast, ook de Dag van de Ziekte, ook de 40, 50, 60 en 70 jaar celebration en ook de retreat. Deze de laatste activiteit was zo leuk. De Onafhankelijkheidsdag van Indonesia. De zuster hebben samen gezongen, samen dansen. Mooie activiteit was. Dat was zuster de activitas van zuster in Santa Ana. Misschien zuster Lisbeth wil de PowerPoint laten zien voor ons van onder de bogen. Ja. We hebben ook de korte PowerPoint van onder de bogen. Heel kort. Ja, dat was een beetje plus in de ochtend. Dus dit is Zuster Lisbeth menjelaskan ya. Oke. Ya. Dus sisters in Santa Ana, welkom onder de bogen. Dit is heel beroemd voor ons allemaal, zusters in Nederland en ook overal. En als wij binnenkomen, dan zien wij deze mooie gebouw, heel oud, en ook de kapel en de toren. Jadi bisa melihat gedung yang sangat lama dengan towernya, dan juga itu ada entrance atau pintu masuk menuju ke kapel. Pertama. Ja, dan gaan wij gewoon naar binnen. Nog volgende PowerPoint yang berikutnya. Halo. Iya. Lisbeth, bisa pakai bahasa Indonesia untuk yang di sini. Ini adalah bagian masih yang tadi, yang dengan tower itu. Lalu yang kecil, foto kecil adalah yang disebut The City Centrum. Dilihat dari kebun. The City Centrum ini yang kita menjadi apostolatnya para suster region Nederland untuk menerima grup-grup retret ataupun yang mau retret sendiri. So that is over The City Centrum. Ik hoef niet te vertellen, ja, we moeten allemaal wat is dat. Ja. Ja. En de volgende. Ja, dit is onze mooie kapel. Dit is, ik denk, meer dan 100. Ya, sorry. Ini adalah kapel besar yang menjadi tempat sentral untuk kegiatan suster-suster. Kalau di Santa Ana tadi ibadatnya jam 5 ya, kami mulainya lebih siang, jam 9 lebih 10. Lalu disambung dengan Ekaristi, itu jam 9.30 atau sekarang karena musim corona dengan ibadat sabda. Kemudian jam
6 sore adalah vespers. Dan tidak semua suster bisa ke kapel, seperti yang terlihat posisi di situ. Karena corona kita menempatkan suster-suster juga dengan jarak 1,5 meter. Lalu pada hari Minggu acara misa diikuti lewat live streaming di ruangan sesilia. Jangan tarik hilang. Ih kamu. Tadinya harus pol. Sudah, saya sudah pol. Ya sudah, berarti ini aja. Ini udah pol. Kok dikeluarkan nanti hilang. Oke. Berikutnya. Kalau di lagi kan hilang susah lagi. Itu kapelnya udah dikeluarkan. Sudah, saya pol kok tadi. Ya udah. Ya. Ini jumlah suster kita di Regio Belanda ya. Suster maju sedikit. Suster maju sedikit. Maju. Ini siapa ya? Siapa yang suruh? Oke. Ini adalah kapel dari luar. The kapel van Bretten. Dan anggota regio kita di Belanda ada 53 suster. Ini kurang Suster itu tinggal di luar di address alamat sendiri, lalu satu di suster agak Berenwaide dan 4 itu suster Indonesia, artinya yang bertugas di sini. ini kan mereka enggak. Jangan lihat ya. Oke. Sebentar Suster Lisbeth. Nah, ini. Suster dari Panti Rapeh, tolong dimatikan dulu ya. Nah, udah. Oh. Oke, Suster Lisbeth lanjut. Ya. Berikutnya. Slide berikutnya, please. Iya. Nah, tadi kalau habis misa lalu kita coffee break-an juga di sini di Cecilia Sang. Pada saat normal, sebelum corona, seperti yang terlihat gambar di sebelah kiri, ya banyak suster, jadi satu meja bisa berenam. Lalu ketika corona ini sampai dengan sekarang, ya hanya bertiga. Gambar seperti gambar di bawah. Tetapi pada siang hari yang minum kopi tidak begitu banyak. Kegiatan lainnya, kita juga ada gimnastik, ada olahraga setiap hari Senin. Juga tidak rutin setiap hari ada itu, tetapi seminggu sekali. Berikut. Ini kebun biara dari sisi lain, tempat di mana suster-suster setiap hari berjalan-jalan, kemudian duduk membaca, meditasi, bertanam. Ya. And it is the photo of the sisters di ruang kaca tempat mereka juga menanam, lalu ada semacam rumah kecil itu yang tempat favorit untuk duduk dan sambil rosario atau refleksi. So that is the white flag for either ini. Berikutnya. And kami juga di sini tidak hanya kegiatan serius, tapi juga ada kegiatan-kegiatan yang sifatnya rekreatif seperti karnaval, bingo atau build upon. Jadi kita makan dulu ya, sekarang belum ada makan makanan daging yang kayak daging kanguru atau daging rusa. Lalu asperges upon, mussel upon, ya. Makan kerang. Ya. Berikut.
Ada juga ini salah satu kegiatan yang kita adakan 2-3 kali per tahun, disebut Business Often atau kayak konferensi ya kalau di Indonesia, rekoneksi dah. Juga ada komunikasi dah ya, pertemuan komunitas gitu. Karena grupnya makin kecil ya, jadi kita adakan. Begitulah. Sekian. Terima kasih. Oké, dankjewel zuster Lisbeth. Lieve zuster, nu geef ik u de kans om iets te vragen of een verhaal te vertellen. We beginnen met uw zuster vanuit onder de bogen. En zuster Lisbeth, alsjeblieft, help me met vertalen in bahasa Indonesia ya. Want mijn Nederland is erg beperkt. Oké. Is er nog vragen? Weet u vragen? Mijn vraag is of u veel last heeft van het corona. Ik wil nog een keer zeggen, ik ben heel nieuwsgierig of u veel last hebt van het coronavirus. Suster Immaculée bertanya apakah di situ cukup terganggu atau apa namanya bermasalah dengan coronavirus. Sejauh apa? Suster ada pertanyaan ini, apakah para suster di Santa Ana ini cukup terganggu dengan adanya corona ini? Siapa yang mau menjawab, suster? Monggo. Ada yang mau menjawab? Enggak usah. Enggak, begini aja. Udah. Ya. Suster, Monggo silakan suster maju sini. jadi nanti kalau ada yang ngomong kayak tadi. Pertanyaannya untuk suster di sini, apakah dengan dengan adanya corona ini suster cukup terganggu? Oke, suster Melanie. Oh, Suster Melanie. Suster Melanie have antwoorden. Oké, dan kunt Suster Melanie in het Nederlands antwoord geven, hè? Dan Suster Melanie. Close up. Dorong. Oh. Ini Suster Elina. Suster Elina, saya pribadi cukup terganggu karena tidak boleh menerima tamu dan tidak boleh ditamuin, bertemu. Selain itu, saya biasanya suka keliling rumah sakit, menengok para pasien, mengajak berdoa, memberi semangat. Dan ini kami para suster suster di Santa Ana tidak boleh tengok karena rentan nanti ketularan sakit itu ya. Dan sungguh sangat kecewa para suster yang sakit pun kami tidak bisa menengok di rumah sakit. Terima kasih sekali. Ya, Suster Lisbeth, silahkan diterjemahkan. Oké, ik zal voor u allemaal vertalen. Dus, Zuster Elina vindt het erg met de situatie van corona. Ze is ook teleurgesteld. Waarom? Ze mogen niet, de zusters in Santa Ana, gasten ontvangen. Zoals wij hier. Maar de zusters mogen ook niet bezoek aan de familie of naar het ziekenhuis. Vroeger of daarvoor
ging Suster Elina altijd naar het ziekenhuis achter Santa Ana om mensen te bezoeken, te steunen, samen bidden. Maar nu, vanwege corona, mocht ze niet op naar de kamer van haar medezusters die ziek zijn. Dus vindt ze dat erg en teleurgesteld. Udah ya. Suster Lisbeth, Wahaifan. Welcome Suster Bikita. Suster Bikita is the new offer sister in Santa Ana. Oke. Halo, Suster Bikita. Halo, Sister. The new Oke, dan Pan Santa Ana. Next month. Oh, ya. dan kita Suster Birgita. Lanjut Suster Lisbeth. Ya. Ada lagi yang mau bertanya? Oh ya, dari sini ya. Gibt es noch Fragen? Hoe is het met zuster Melanie? En met je ogen? Kun je nog lezen, veel zien? Ik mis je in de tuin met je hond en je attributen. De tuin is nou afgesloten en we kunnen niks meer van jouw tuin zien. Ja. Heel lief van mij, van allemaal hier, vast en zeker. Ja. Suster Hedwig, Suster Luciana ingin dilihatkan Suster Melanie. Bagaimana kabarnya dengan Suster Melanie? Ya. Dia merasa kehilangan. Wahaifan Suster Luciana. Ya, Suster Melanie Melanie. Ahmad Rosto. Iya, oke. Dan Ja, zuster. Ik ben zuster Melanie en ik net maar operatie de linker kant of mijn ogen en de rechterkant nog alleen maar een beetje kan ik zien. Ik kan niet aan u gezien, maar ik ben blij dat u kan aan mij gezien. Dah. Thank you well Suster Melanie. Suster van ons allemaal, Suster Melanie. Ja, dank je wel. Bedankt. Nog vragen? Suster Angel. Ya. Dia bertanya Suster Rosalima. Suster Rosalima enggak bisa ke sini Suster Anjeli. Maria Stefani. Ini Suster Anjeli aslinya Indonesia, tetapi dia sekarang sudah lama sejak 1958 di Nederland. Ya kan, Suster? Sinds 1958 bent u hier. Suster Anjeli. Ini ada Suster Karoli. Suster Anjeli, selamat ketemu. Sudah lama nggak ketemu. Terus Yoko? Suster mau ngomong apa? Suster mau ngomong apa? Senang ketemu.
Saya senang bisa ketemu meskipun hanya dalam gambar. Kapan kita bisa bertemu secara pribadi? To say that is Suster Caroline. Ze was vroeger missionaris in Amerika. Ja? Ze zei, ik ben blij dat ik u kan zien, ondanks vanwege distance, afstand, alleen maar via virtual. En dan vraagt ze, wanneer kunnen we werkelijk elkaar zien? In de hemel. Di surga katanya nanti ketemunya yang sungguh-sungguh. Dankjewel, Suster Terry. Terima kasih, Suster. Suster, ya, Suster ingin tahu kabarnya tentang Suster Vincenza. Apakah bisa disorot, dilihat? Oh, ternyata. Suster Vincenza tidak hadir. Suster sebentar, Suster Ina mau ketemu Suster Anjali. Sini. Halo, Suster Anjali. Suster Anjali. Suster Anjali, saya Suster Inarita. Halo. Dah. How are you, Suster? Kantet met Halo. Belum dengar. Itu punya Suster tadi masih di mute, belum kedengaran. Halo, Suster Anjali. Mungkin. Oke, kita lanjutkan aja, Suster Lisbeth. Mungkin sekarang giliran masih ada yang mau bertanya. Suster Graciana. Suster Graciana. Oh, Suster Francine. Ini Suster Graciana. Suster tolong punya Suster di unmute ya, dibuka. Nah. Suster bisa bicara. Punya aku di unmute. Ya. Silakan Suster Graciana. Para Suster di Onda Deboh kan kangen itu sama Suster. Selamat sore, Suster. Goedemiddag, Suster. Pakai bahasa Belanda dong, Suster. Met Nederland, Suster. Hah? Pakai bahasa Belanda. Suster, goedemiddag. Hier ben ik, Suster Graciana. Ik maak het heel goed. Wat moet ik zeggen? En wat moet ik vertellen? Ik maak het goed, zuster. Ik ben gezond. Wat moet ik zeggen? Ik ben soms af en toe ben ook een beetje heimwee naar u. Oh, ja. En zuster, ik vraag aan u allemaal gebed voor mij dat ik nog blijf gezond. Is het goed? Heel goed. Heel goed. Ja, heel goed. Doen wij. Wij vragen ook heel gebed.
En daar is zuster Floriana. Hoe gaat het, zuster Floriana? Ja, Gantian Suster Floriana. Zuster Floriana. Ja. Nou, ik ben zuster Floriana. Ik ben echt zo blij om u te zien. En ik heb er heimwee naar u. En iedere keer als wij iets horen over Nederland, over de bogen, ben ik erg benieuwd. Nou, dat wil je zeggen. ik ben een beetje gezond. Nou, toen ik onder de bogen was, voel ik nog jong. Maar nu ben ik al oud hier. Ik ben senior. Zo. Maar voor mij is oké, ja, is goed. Nou, wat ik onder de bogen Malami experience is erg goed voor mij. Ook de samen gebeden en ook samen eten en ook voor de SO, de verjaardag vieren. Nou, dat mis ik. Pardon? Mis ik. Wij, zuster Graziana en ik, zijn mist met de, what is it? Acara. Acara, everyday life, everyday activities in de bogen. Nou, ik hoop dat ook 1 of 2 van u nog bij ons hier in Jogja visitatie, visit us. En hoe gaat het met u allen? Misschien wij kunnen aan zuster Pauli vragen. Hoe gaat het met ons hier? Zuster Pauli. Ja, hier ben ik. Hallo. Hallo, zuster. Ja. Hallo, zuster Pauli. Ja, zuster Pauli. Dag, zuster Pauli. We zijn eigenlijk dankbaar dat we nog zusters hebben die de Nederlandse taal verstaan en nu via deze moderne apparatuur toch wel met elkaar contact kunnen hebben. Maar er is natuurlijk veel meer. Hier wordt alleen maar bevestigd hoezeer we met elkaar verbonden zijn in de opdracht die we samen hebben in de wereld van nu, waar zoveel te doen is. En op onze manier, wel oud zijnde, kunnen we toch heel veel betekenen voor anderen. En dat is toch ook een stuk van ons apostolaat. Ja. Zijn hier. Heel veel speciaal en altijd bekend, want er zijn er nog heel veel die we of hier geweest zijn of wij ontmoet hebben daar ter plaatse in Indonesië. Daarom heel fijn dat we zo samen met elkaar contact kunnen hebben. Want dat een prachtige uitvinding ook van degenen die we jong zijn en hiermee goed kunnen omgaan. Ja. Dank u wel. En God zegen voor allemaal. Dank u wel. Zuster Pauli. En wat nog meer? Dank. Gimana Sister Hendy? Belum precies. Mungkin dari Santa Ana ada yang mau bertanya ke sini? Oke. Ini masih ada, Suster. Bisa. Yang gimana, Suster Pauli? Enggak yang tadi. Zusters allemaal zo ver van ons vandaan en toch zo nabij op deze dag. Ik wil jullie eventjes vragen, wij hebben een zomer gehad die denk ik leeg op een zomer, een hete dag in
met allebei in de hitte zaten, of dat jullie klimaat misschien een beetje veranderd is. En wees gaan. Siapa sih? Dank u. Jadi Suster Ruth tadi mengatakan kita jauh, tetapi dengan alat seperti ini kita menjadi dekat. Lantas Suster Ruth bertanya, summer kemarin waktu musim panas, di sini kita mendapatkan cuaca yang sangat panas. Bagaimana dengan di Indonesia? Apakah cuacanya juga panas atau berubah? Iklimnya berubah. Suster siapa yang mau jawab? Monggo. Suster Kristofora. Siapa nih? Ngomong apa? Kamu jawab. Heaven Suster Kristofora will unwarden. Itu mana? Kristofora. Yulita ini ada Suster Yulita. Nah, apa? Biar wajahnya kelihatan. Sisters, ik ben Christofora. De klimaat in Yogyakarta, Santa Ana, is erg goed. Sejuk apa? Niet so warm. The wind is good. And the sisters here we hebben samen discussie and sharing over onze leven. Nangis ya. Ditanya apa? The temperature here not so warm. Well, in Indonesia we hebben alleen 2 seizoen. Rainy season and warm. Terlibat mau tuh. Nu in Yogyakarta, sen iso warm omdat we gewend met de warm. In Indonesia hebben we alleen maar 2 seizoenen, regen en warm. Dus als tegelijk met de Nederlands, nu zijn we in Yogyakarta niet zo warm. Zuster Stefanie wil met zuster Hilde ontmoeten of praten. Jij wil snakken met zuster Hilde, ex-missionaris Noorwegen. Ada nggak? Nah, oh iya. Zuster Hilde, hvordan har du det? Ik ben dus 40 jaar in Noorwegen geweest en het is nu alweer 20 jaar geleden dat ik weer terug ben gekomen. Ik heb een hele mooie jaren gehad daar. En toen ik gepensioneerd werd, wilde ik graag terug naar Nederland. Omdat ik dacht, dan kan ik hier voor mijn medezusters en andere mensen die ik hier ontmoet, had ik ook nog iets betekenen. En mijn gezondheid is nog erg goed, dus daar ben ik heel erg dankbaar voor. En ik hoop dat het nog zo'n tijdje mag blijven. Ik ben ondertussen 87, maar ja, we hopen maar dat het nog een tijdje zo mag blijven.
Ik vind het heel fijn om hier te ontmoeten. Ik ben ook enkele keren in Indonesië geweest, ook in Yogyakarta, ter gelegenheid van vergadering. En daar ben ik ook heel dankbaar voor om het nou weer eens terug te zien. En als ik me niet vergis, is er pas een verbouwing geweest, of komt die verbouwing nog? Dat het groter gaat worden, Santa Anna. Ja, Zuster Hilde, heel goed, hè? du kan snakken Noors. Du kan snakken Noors. Oh ja, dat kan je ook zo. Där var tur och siden, men det är ett språk som man aldrig glömmer. Jag har nog mycket kontakter där man hör det. Så det är väldigt hyggligt. Och så har jag haft en del vertalingen. Daar werd een pres in Noorden, van Hamar, han var zonderpres där. Och de krigen, de satt ut pannan för de han ville hjälpa några av sina ungdomar som var kommit, som var blivit fanget. Och så ville han hjälpa dessa ungdomar som satt fängslet. Men dessvärre kom de allesammans i krigsfångenskap. Så de dödade dessvärre. Ja. Zuster Hilde. Zuster Hilde. Ja? Husker du mij? Husker du mij? Suster Stefani, mungkin yang itu nanti obrolannya nanti ya. Karena Ja. Tussen je telitak. Ja, jag huskar dig. Och jag har ända kontakt med Ingrid Johanna Kristoffersen. Och hon förtalte mig sist, hon hjälpte mig, att hon också har kontakt med dig. Så det är väldigt hyggligt. Oké, dankjewel Zuster Hilde. We hebben Zuster Blanda gezien. We missen ook Zuster Blanda. Ya, maar Suster Hedwig, tadi ada satu pertanyaan Suster Hilde yang mungkin perlu dijawab. Yang Suster Hilde dengar Santa Ana mau diperluas pembangunannya, kebaunya itu bagaimana begitu? Oh, pembangunan di Santa Ana ya? Ya, itu yang infrastruktur. Suster yang mau menjelaskan pembangunan ya. Pembangunan di Santa Ana. Singkat saja. Setelah ini Suster Belanda akan menyapa Suster Yulita. Oke, iya. Suster Terry, tolong dijelaskan aja. Kami masih rencana setiap hari kami masih berdoa untuk perluasan Santa Ana ini, tapi belum masih dalam perencanaan. Masih khusus ngurus perizinan. Nog niet. Maar ze bieden om ons snel mogelijk te kunnen bouwen. Ja? Oké. Nu Zuster Blanda met Zuster Yulita. Zuster Yulita, silakan. Dank u, Lydia. Ik krijg van Zuster Terry nog de gelegenheid om jou even gedag te zeggen. Fijn dat je Nederlands maar goed bestaat en ook kunt spreken. En dat we ze nu dan een appje aan elkaar kunnen sturen. En ga je nou wat studeren op de viool? Dan probeer het maar. Die komt er wel uit. Hè? Ik zeg het allerbeste. Ik hoop dat het met je gezondheid goed gaat. Ik ben erg ontroerd dat we op deze manier met de zusters in Indonesië en wij samen ook contact kunnen hebben. Dat we daar van die moderne techniek gebruik kunnen maken. Dank je wel. En ik wens je alle goeds en ook alle zusters van de communiteit waarin jij woont in Jakarta. Dag Rita. Ayo Zuster Yulita, silakan. Ik ben sprakeloos. Terharu. Sprakeloos. Ja. Ik voel alsof ik nog onder de bogen.
Dat was 2 jaar geleden, hè, zusters, dat ik u onder de bogen verlaten. Maar u bent altijd nog bij mijn hart. De klimaat hier is zo warm. Maar mijn hart ook heel warm. Ziet u? Ja, ik ben gezond, maar natuurlijk ben ook een beetje krakkemiekig. Dat is mijn eigen schuld, dikke bul. Waarom ik drink nooit melk toen ik onder de bogen was. Daar is zoveel melk, zoveel yoghurt, maar ik drink liever koffie. Nu, ik heb ook koffie. Ja, nu is het koffietijd, zuster. Om 4 uur, half 4 uur, dat is koffie drinken. Ja, en met mij gewoon, zoals altijd, dag in, dag uit, bezig met het boek. Wow. Ja, ik heb nog meer dan half. Ik heb klaar. En de andere boek, Ster der Zee, ook is al klaar. En de tekst van zuster Pauli, Gebed leven van moeder Elisabeth, ik heb ook gedaan. Dus tijdens de corona, voor mij is geen verschil. Waarom? Omdat ik huismus ben. Huismus. Dus nooit naar buiten. Nooit naar buiten. Gewoon dag in dag uit hier werken. Maar ik werk met plezier. Julita. Julita. Ja, ik ben Julita. Ik denk nog altijd bij u onder de bogen en alle zusters. Ik denk nog, zit aan. Ja, aan denken. Nog geen dag zonder mijn gedachten naar onder de bogen. Onder de bogen, ik ben daar grootgebracht, ja. Geboren en getogen in mijn leven. Nu, ik leef in de 2 werelden. In onder de bogen, maar ook in Indonesië. Dus af en toe ben ik naar onder de bogen en af en toe ben ik naar Indonesië. Hallo, zuster Marietto, hoe gaat het met u? Hallo. Gaat goed met u? Apa ini ya? Oké. Marietto. Ja, ik zie het, zuster. Ik ben blij dat ik u zie. Hebt u mij horen? Hoort u mij? Oké. Ja, is goed. Ja, ik heb u gezien. En zuster, de andere zuster ook. Zuster Libet en zuster Angelica. Ah, daar zuster Angelica. Ja, zuster Angelica. Leuk. Om je nog weer een keertje terug te zien. Hè? Heb een goede herinneringen. Ja, natuurlijk. Nou, blijf altijd hier, maar ook hier. Nooit verdwijnen, nooit een minuut. Nooit. Ja, ik houd van onder de bogen. En mijn schatje blijft nog staan in de kapel. Zuster Belanda. Aku katanya Belanda. Mijn schatje. Wat zeg u? Ulang lagi. Tanya. De
Hallo? Ja. Hoort u mij? Ja. Mijn vraag is, mijn schatje staat nog in de kapel? Ja. Schatje. De orgel? Ja, de orgeltje, dat is mijn schatje. Ja, dat is mijn schatje. Ja, ik speel nooit meer hier. Ik speel niet meer, maar wel, ik speel op mijn poot. Ik speel op mijn poten. Waar is Belanda sih? Is al weg. Sister Yulita, Ya? masih nggak? Ini yang di Santa Ana mau masih ada yang? Bentar, suster Belanda masih. Ja. En zuster, ik zal veel zuster noemen. De zuster nog in mijn hart en nog in mijn gedachten. Zuster Pauli, zuster Immaculée, zuster Belanda, zuster Epifana, zuster Tarsisio, zuster Sponsaria, zuster Presentin en nog veel meer. Maar ik heb nu niet gezien, dus de naam past niet meer, denk ik. Zuster Imelda en zuster Magdaleno en zuster Eugène. Ayu, zuster Eugène. Waar bent u? Zuster Eugène, waar bent u? En nog zuster Kitty. En nog zuster Felicitas. En nog zuster Felicitas, zuster Kitty dah, zuster Kitty. En nog Mario. Ja, en zuster Sponsaria. Hoe gaat het met u, zuster Sponsaria? Sponsarianya mana? De zuster Tony. En zuster, wie heet het nog allemaal? Ja. Zuster Isidora. Ik ben ook krakkemieke hoor, zuster. Ik ben ook krakkemieke. Ja. Dus, ik ben niet alleen. Zuster Francisia. Siapa ya? Daar achter is de zuster Wolfram. En nog veel meer. En zuster Odulfa. Waar is mijn chips? Udulfa kok tadi Mijn chips. Ja. En zuster Lidewijde. Zuster Lidewijde. Daar. Zuster Lidewijde. En wie nog? Ja, wie zit nog? Zuster Carolina. Zuster Carolina. Hebt u nog veel meer geboetseerd? Gracie. Ja? Ini siapa nih? Suster Lus. Apa? Suster Lus. Suster Luciana. Oh, adik suster. En dan zuster Tarsis. Zuster Clementine. Ja. Wat speelde jij zo mooi? En je zou het helemaal goed afwerken en toen ging je weg. Speel je nog met een orgel? Ik speel op mijn poten. Oh! Ik speel mijn poten. Dat is Epifana. Hallo. Ja, oké, misschien de zuster van Santa Ana nog moet geduld met mij. Ik ben zoveel vertellen, ja. Zuster Magdaleno, hoe gaat het met u? Nog steeds naar Sterrederzee gaan? Ja, gaat u nog steeds naar Sterrederzee? Kun je nog goed naar Sterrederzee wel? Ja? Nou, mijn groeten voor moeder Maria. Ja, zal ik doen. Bid voor mij. Oké, zuster. Waar is Ayu? Waar is Ayu? Ini. Hermana. Zuster Hermana. Je tuin is mooi. Je tuin is erg mooi. Ja,
Suster Johanna. Dah, Suster Johanna. Suster Johanna. Dah, Suster Johanna. Dag, het gaat u goed. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Dat is mijn collega toen nog in cliëntenraad, ja? Ja, oké, zuster. Niet meer, zuster Germana? Ja, oké. Oké. Mijn lieve groeten voor jullie allemaal. U weet dat ik steeds aan u denk. Zuster Grace, hallo zuster Grace. Zuster Grace. Ja. Oké, zuster. Ja. Oké, zuster Saint Anna, wacht op mij. Ze is geduld, ja. Oké, dah. Oké, dankjewel Zuster Julita. Dankjewel Zuster, we hebben jullie allemaal gezien. Nu Zuster Sisila wil ook met u ontmoeten. Berandannya apa ya? Zuster Priscilla. Berdua haus apa ambil minum? Waar is Zuster Plasina? Hallo. Hallo, Goedemiddag, zuster. Ik wil graag met zuster Polly spreken. En dan straks met zuster Sponsaria en haar zus. Dank u. Ik wacht op u. Suster Polly air putih aja ya. Ya, aku tidak suka. Aduh, dia tadi. Gelas kecil itu. Yang Ja. cair. Zuster Polly, hoe gaat het met u? Dan aku mau minum teh kecil aja, gelas kecil itu ya. Ik kan het niet zien. Ik wil graag uw foto zien, maar ik kan het... Oh ja. Dag, zuster Polly. Hoe gaat het met u? Ja. Ik heb heimwee naar u en alle zusters. Ja, ik denk vaak aan u. Op dit moment zit ik in Santa Ana al 11 jaar lang. Het is alsof pas gisteren. Ik heb vaak heimwee terug naar Maastricht, naar Moederhuis en ook naar Brussel en Leuven. Op dit moment zit ik in Santa Ana. Mijn eerste 8 jaren heb ik de gelegenheid om de zusters geestelijk lezing te geven. Maar nu ben ik ouder word, mijn benen zijn niet meer sterk en ik ben erg vergeetachtig. Nu gebruik ik mijn ruime tijd om te bidden, of course, en dan ook te borduren. Ik ben nu bezig mijn tafelkleed nummer 19. En behalve dat, voor de kleine kinderen, ik maak sterretjes, zoals hier. Ik wil u laten zien. Ja, deze sterretjes met de bedoeling. De voorgang moet een heilige prentje zijn. En de andere kant moet eigenlijk de pasfoto van de kinderen. Op dit moment heb ik al meer dan 850 sterretjes uitgedeeld. Maar ik heb geen prentjes meer. Zo, ik wil nu bedelen. Als iemand komt naar Indonesië, wil ik graag een extra cadeau van zuster Polly. Heilige prentjes. Zo dan kan ik nog meer veel kinderen blij maken. Dat ik alles wat ik u kan vertellen. Kunt u mij een antwoord geven? Ja, zo'n verzoek kan ik toch niet naast me neerleggen. Hè?
Dus ik zal eens gaan nadenken of ik veel plaatjes kan vinden. Maar ik wil nog even, Cecilia heeft pas geleden haar 70-jarig confessiefeest gevierd. Toen heb ik heel speciaal aan je gedacht. En wij hebben binnenkort, ik en zuster, Presentien, we hebben samen ook binnenkort ons 70-jarig confessiefeest. Dus we zijn een beetje wat dat betreft verbonden. Dus ik heb heel speciaal aan je gedacht. Schrijven was een beetje moeilijk, niemand ging heen en weer. Maar weet dat we toch wel met de goede herinneringen vanuit het verleden weer verder gaan op de weg die voor ons ligt. Hartelijk bedankt, heel fijn dat we eventjes contact hebben mogen hebben. Alles goed? Heel graag, zuster. I am sorry. Ik kan het zo goed verstaan. Omdat ik ook al doof ben. Heel hartelijk dank. Nu wil ik graag met zuster Sponsaria spreken. Sponsaria die ligt in het ziekenhuis. Voor allemaal Dank u wel, zuster. beste wensen van onze hele bogengemeenschap en voelt u zich ondersteund door ons gebed. Gegroet. Sponsaria aan onze presenting. Dank u wel, zuster presenting. Zuster Klasina wil ook praten hier. Siapa orang itu ya? Ya, kecil begini. Ya, zuster ngomong aja. Hallo, ik hoor me niet. Ik ben niet gewend met zo'n ding voor de mond te praten, maar ik zal mijn best doen. Allemaal lieve zusters, allemaal. Heel veel groeten van mij. En ik ben Klasina. Mijn patroon is Klaas. Ja. En wat ik me het laatst herinner, is dat zuster Pauli aan het hoofd was toen ik vertrok. Maar ik kan me heel goed verschillende namen nog denken. Zuster Epifana, die was nog goed op de been. En zuster Mathé is heen gegaan, want dat is mijn senior medewerker. En dat is, dat is een lieve vrouw van altijd durende bijstand. En ja, ik zit een beetje onwennig met zo'n ding voor de mond te praten. Maar ze hebben mij uit de diepte opgehaald. En zo ben ik voor u verschenen. Ja. Ik wil u allemaal groeten. U bent allemaal lieve zusters. Zonder uitzondering. En ja, dat is misschien... Ik ben niet van zoveel woorden. Maar ik groet u allemaal. Doei! Dank u wel, zuster Klasina. Zuster die wil hier. Zuster Clementine. Sini. Zuster Henry. Ja. Zuster Lidewede, en dan de last is van ons is zuster Plus. Ya, Zuster Lisbeth. Ini sudah hampir jam 12 ya. Dikatakan aku karena sudah hampir makan. Udah ini, udah jamnya. Tapi ada dua dari sini, Suster Lidewede dan Suster Plus. Oke, kita dari situ dulu. Suster, tolong di spot yang Suster Terry. Sebentar, gantian ya. Oh, ini spesial.
zuster Klaasmia nog groeten. Vooral nu het over zuster Matthea. Wat hebben we fijn samen mogen zorgen bij het afscheid van zuster Klaasmia. Klaasmia en we schrijven nog wel eens aan elkaar. Maar je bent nu verhuisd, heb ik begrepen. Dag lieve Klaasien. Rosaria, sakit Pak ya? Oke. Sekarang ke suster itu. Dewa Suster Leda. Suster Lisbeth masih ada? Suster Luz, satu lagi. Ja, dat ben ik. Ik wil even zeggen dat zoveel jaar geleden, dus zolang als Indonesië bestaat en daarvoor, is mijn tante in 1918 naar Indonesië vertrokken met de eerste 10 zusters. En daar ben ik dus, dus de zus van mijn moeder was dat. En dan vind ik het ook altijd dat we nog een bijzondere band hebben met de zusters in Indonesië, omdat zij daar eertijds begonnen is. En toen Indonesië 100 jaar bestond, een beetje daarna wel, ben ik naar het kerkhof gegaan hier in de Riekwold. En daar heb ik dus, daar is een gedenksteen. En die gedenksteen, daar staat zij op, van de zusters van Denderveld. En toen heb ik op die dag 3 kaarsen opgestoken en een grote bos bloemen meegenomen. Een rode kaars en 2 witte kaarsen. De rode kaars heb ik opgestoken om mijn tante te bedanken dat ze het niet gehad heeft om toch zo jong naar Indonesië te gaan. De tweede kaars heb ik opgestoken voor alle zusters die Indonesië gemaakt hebben tot wat het nu is. En de derde kaars heb ik aangestoken voor de zusters in Nederland en alle leken die nu werkzaam zijn onder de boven. Dat wou ik u eventjes vertellen. Dank u wel. Singkatnya tadi dikatakan bahwa Suster Luz ini dulu punya tante yang satu di antara dari 10 pionir yang datang ke Indonesia tahun 1918. Untuk Indonesia. Bahasa Indonesia. Ya, itu. Singkat. Masih ada lagi? Sudah. Suster Beata. Oh, ya. Oke, Suster Clementine. Saya dengan Suster Pauli. Hello, can I speak with Sister Pauli? Sister Pauli. Hello, Sister Pauli. Hello, how are you? I'm glad to see you now. Yes, it's a long time. I remember when I was in the Philippines, you helped me very much. Did you remember? Yeah, Sir Pauli, I hope you will be very, very healthy and happy, and may God bless you, all the sisters here. Bye-bye. Fine, thank you very much. Yes. Okay. Dankjewel, Suster Clementine. Nu Suster Beata ook wil hier praten. Goedemiddag en die alle jullie zuster. Suster Pauli, Suster Lisbeth, Suster Terry, dan para suster semuanya. Suster mohon menerjemahkan apa yang saya katakan. Terima kasih. Suster Pauli, terima kasih atas doa dan perhatiannya. Suster Imelda, Suster Reparatris,
Suster Presentin, Suster Sapone, Suster Grace, dan Suster Imelda, dan Suster Usien, Suster Yohana, Suster Lida Wede, Suster Belanda, dan para suster semuanya yang tidak bisa saya ucapkan, dan saya terima kasih atas semuanya doa perhatiannya sehingga kami bisa membantu para suster di Santa Ana. Terima kasih, suster. Suster Tari tolong diterjemahkan. Suster Beata heeft bedankt voor iedereen, ja, voor gebed en voor de samenwerking. Dat is in kort. Zij noemde ook een paar namen, maar ik hoef dit te repeteren. Alle groeten ook van ons, Suster Beata, en ook voor de zusters in Santa Ana. Nu is het bijna 12 uur hier, de tijd voor het eten. Sudah selesai. Ya. Oke, suster. Nah, sudah jam makan ya? Sudah jam makan. Belum. Kalau tempat kami belum. Enggak. There is 12 uur. Oh, di sini kami mulai jam 12. Oke. Udah ini udah hampir jam makan ya? Kita bisa lanjutkan cari waktu lain lagi ya. Yang sekarang udah dulu ya? Enggak perlu nyanyi deh. Atau sekarang udah selesai dulu ya? Halo? Ya. Oh nyanyi. Oke. Suster, karena di Onderdebogen sudah jam makan siang, jadi kita akhiri pertemuan kita saat ini. Oké, Suster Klasina heeft meegevraagd speciaal groeten voor Suster Lidowaide. Oké, er is nog hier en ook groeten van Suster Lidowaide. Zullen we beëindigen? Oké. Lieve Suster in Onderdebogen en in Santa Ana, dank u wel. Voor u allen, voor de sharing, voor de allemaal vragen, verhalen enzovoort. Nu gaan we afsluiten deze ontmoeting met samengebed eer aan de Vader. Laat ons bidden. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Dankjewel zuster, we zijn erg blij dat met jullie kunnen zien en praten. Ik mis jullie allemaal ook, zuster. Herinner u nog mee? Ja, de volgende keer. Zusters allemaal, Annie, zuster Julita en allemaal. Bedankt. En smakelijk eten, zuster. En jullie hier ook bedankt, hè? Jullie hier ook bedankt. Zuster Lisbeth, nou en we condoleren ook met overlijden van de zuster Cipriana. We hebben voor haar gebeden. Ja, doei. Nebengnya tweet terakhir, salam. Sister.
Suster Yulita. Apa itu? Apa yang ditunjukin? Video nih on the boven. Oh, Suster Gisepo. halo. Suster Gisepo. Halo, Suster Yulita, apa kabar? Lain kali, ini tadi Ya, yang... ayo mulai. Boleh. Makan. Tadi yang banyak bicara dari sini ya, yang bertanya. Nanti lain kali dari Santa Ana ya. Oke, siap. Ya. Bedang. Halo, Pak. The whole spotlight is your... Ya, thank you. Sukses juga untuk Suster Henry dan Suster Francine. Terima kasih. Gisepo. Ya. Terima kasih. Terima kasih sudah Terima kasih. memfasilitasi ini ya. Ya. Oke, Suster Pauli. Terima kasih. Terima kasih, Suster. Suster Sofi. Ja, goed zo. Leuk hoor. Dat het zo mogelijk is. Die moderne. Suster Belanda. Nou wordt het moeilijk worden. Ini Suster Belanda. Dan Suster Belanda. Dan Suster Belanda. Sini dong, Suster. Nah, kameranya di sini. Get Edwina to tulis bed. Semakin Ethan ya. Ada Rakir Bersun Yulimir ya. On two. Ya. Silver float. Silver Have you seen? Ya. Suster siapa ini? Kesin. Suster ini, Sofia. Ya, sini Suster. Nah. Ya. Sofia. Sofia. Silver float. Suster Germana. Suster Hermana. Sufi. Silver float. Suster Hermana kan menok. Ini. Edi menok. Itu saya enggak dia ya. Itu ya. Iya, kalau Ini jajak. Jajak ngomong. Malah ini gini. Halo Bonsin. Halo Put. sehat, Suster Alfonsin. Sehat-sehat. Mungkin mana ya, bukan dia ya? Sini loh. Ingat pasti deh. Iya. Suster Elizabeth. Oh, ingat. Iya. Di Timor Leste, di Timor Leste. Iya. Ya,
Suster sehat. Ada. Sehat-sehat. Iya. Bye-bye. Bye-bye semua. Sudah. Suster Listiana mana? Listiana. Suster Listiana. Suster Listiana. Alfonsin Suster ya. Listiana. Suster Listiana mana ya? Suster Lisbeth, lain kali ketemu lagi seperti ini. Suster senang. Ya. Ya. Suster Listiana mana? Suster Listiana. Suster Listiana tidur di kamar. Ini ada itu apa? Suster Kisepo nyanyi bersemangat. Lihat tadi. Lihat nggak? Luciani dicari nih. Ini yang banyak disorot. Selamat sore, Sir. Halo. Aduh, rambutnya udah memutih semua. Ini mengikuti yang mengikuti yang Pangling banget. Oh, pangling ya. Ini lama kebiasaan. Aduh, salam ya. Kami sudah ada Piko baru loh. Selamat untuk Piko. Mana Piko barunya? Piko barunya masih di Kalasan. Suster Hermina. Suster Lilian. Salam ya. Salam. Salam untuk semua. Apa? Apa? Salam. Kasih berflow. Tarian nggak kelihatan. Jangan. Propisiat ya, Suster Brigita ya. Suster Brigita nanggal tuh. Aku nangis. Suster Brigita masih di Kalasan per 1 November. 1 November. Piko baru. Lilian, apa kabar? Lilian, mana suaranya? Mana suaranya? Baik. Lilian, sehat? Baik. Suster Lilian, masih ingat di Filipina? Apa kabar? Baik, Sir. Oh, Suster awet muda ya, sama Suster. Masa, Sir? Filipina juga sehat. Belum. Filipina. Ya. Dadah. Itu masih Bapak. Menyapa. Dadah. Lisbeth. Enggak, ini salah dulu siapa temannya? Halo? Siapa temannya itu? Yang sebelahnya. Siapa ya? Yang di sebelah Suster itu siapa? Angel Suster. Suster Daniela. Angel. Yang mana? Baru kita buat tahu. Daniela Suster. Oh Daniela, Daniela masih ingat nggak di Bandung? Iya Suster. Ini mau ke Bandung itu. Yang salah ditaksir. Ah? Kalau gitu langsung. Iya ditaksir adekmu ya. Suster Hermina. Ya Suster. Adekmu. Ini suster siapa? Ya doakan supaya dia masuk Suster lagi. Oh iya masuk Suster lagi. Een bejaardencompagnie wel een actief, hè? Iya. Ja, heel actief leven hoor. Ze doen dagprogramma's. Oke, Suster. Ya, oke, selamat tugas baru kamu di situ ya. Makasih ya Suster, selamat makan. Ya, makasih Sir Hedwig, makasih Sir. Selamat makan, selamat makan. Aku belum mau makan. Suster Terry, makasih. Suster Terry, Suster Sofia, dan yang di sana semua. Dadah. Caranya Sehat. Aduh, saya nggak dengar. Sehat. Sehat. Kan, tetapi suster-suster juga jadi semacam belajar mengenal teknologi zaman sekarang begitu. Terus mana?
Gaul. Saat corona. Karena corona jadi terpaksa ya. Ustaz. Malah jadi ketemu toh. Suster Lisbeth. Suster Francis gimana itu? Udah Suster CB Indonesia. Suster Lisbeth. Ini Suster Lisbeth. Mas Jus ini Suster. Suster Lisbeth. Halo, masih ingat Suster Romana? Masih ingat ya? Tertarik juga masih. Sudah, ya sekarang sudah jalannya sudah tidak bisa cepat. Oh, tidak usah cepat-cepat ya, tidak usah lari ya. Nggak usah lari ya. Spotlightnya. Halo, bagaimana? Lisbeth. Francine, nah itu Francine yang bisa pulang ini. Ya. Dia operatornya. Dia sekarang lagi nge-spotlight kita. Elizabeth. Ingat toh, yang ngiringnya. Ya. Ya. Masih toh, masih ingat toh. Ter Julita. Ya. Ter Julita. Ya. Ter Julita. Halo. Masih ingat enggak Suster Romana? Masih. Ingatannya malah bertambah, masih. Suster Romana. Suster Romana. Dulu berenang sama aku di Kuningan, Cigugur itu loh. Selamat semuanya. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Selamat. Lisbeth, kapan cuti, Suster Lisbeth? Tahun ini. Ayo. Karena ada virus. Halo. Ya, udah. Ingat toh, masih ingat toh? Masih. Iya. Suster Elizabeth. Yang ngiringi itu dulu. Iya. Elizabeth. Ya. Ya. Ya masih ingat aku. Ya. Masih ingat. Udah. Ingat, masih ingat. Ya dah. Tadi itu Suster Wah, Lisbeth. luar biasa, susternya pada kangen ketemu ini. Suster Lisbeth, tadi itu videonya Suster Kisepo. Videonya Suster Kisepo yang nyanyi semangat banget sampai. Suster Yulita semangat banget itu. Aku mengnirok kayak itu kok. Piye Mbak Yu? Halo, hai Suster Beata, Suster Lisbeth gimana? Suster Francine ini bisa di spotlightnya. Sekarang juga krakemikeh loh Suster Lisbeth. Krakemikeh. Semua udah makin tua, makin krakemikeh. Ya. Krakemikeh itu. Jadi sekarang itu saya juga tidak muda lagi. Meskipun dalamnya masih muda, tapi aku nggak senang kalau diomongin lansia. Indonesia. Masih muda ya, semangat. Ya, Suster Lisbeth juga semangat ya. Ya, saya juga hampir 70 loh. Oh ya? 69 tahun depan. Saya hampir 50 loh. Belum lihat Abraham. Okay, so I will. Oke. Ya. Oke. Terima kasih. Waduh, Suster Lisbeth nanti terlambat makan. Dapat apa hari ini? Hari Sabtu. Makannya dibagi dua. Kapan lagi? Dapat tuceh. Nggak lupa. Nggak lupa. Sekarang baru mau buat itu ngerewangi Suster siapa? Gode, Tekwan. Oh, itu makanan. Ya. Ini aja. Suster Lisbeth, kapan lagi live streaming lagi? Ya. Biar kita tidak lupa. Tidak lupa, yang muda-muda. Paling ingat. Aku termasuk muda, jadi diundang juga. Ya, baik. Baik. Ya, oke. Yulita. Dah. Beneran dadah ya. Lisbeth, dadah. Dadah, Suster Beata. Ya. Gabus. Ya. Halo. Suster
Yulita, sampai ketemu lagi. Suster Biana, gabus. Ya, bye-bye. Ya, bye-bye. Bye. Lagi. Sana makan. Masak apa hari ini? Makan. Selamat makan. Smakelijk eten. Bedanken. Smakelijk eten. Dah, semua pergi. Dah. Tadi ada. Ya. Halo. Aku yang terakhir saja keluarnya. Ya. Dadah. Terima kasih. Terima kasih. Daniela. Daniela, apa Daniela? Terima kasih. Halo. Lisbeth. Berdua kan? Itu tidak susah. Suster Lisbeth. Tutup aja, nggak apa-apa. Agak sering ya, sudah. Tutup aja, dah. Suster Lisbeth mungkin. Suster Yulita. Suster Yulita. Suster Yulita, golei. Golei siapa? Elia Kato. Mana? Ini, Suster Elia Kato sini. Sini. Ini di depan. Halo Suster Elia. Halo. Wah, kok makin tipis. Mana Yulita? Dah, kok makin tipis gimana? Suster makin kurus, nggak kok gendut. Halo Yul. Halo. Oh, sudah diambil kan? Ya, siapa Hedwig? Mungkin lebih sering ya supaya sana tidak lupa, sini juga tidak lupa. Oh, ya udah.